Nou, precies te zijn, het is 28 februari vandaag. Dus het begin van de lente. De watertemperatuur is iets aan het oplopen na een paar mooie dagen. Dus de watertemperatuur is nu een graad of 8. Dus dat wil zeggen dat de vissen die gaan wat ondiepere stukken opzoeken waar ze ook kunnen paaien. En vandaag gaan we met jullie achter de roofvlei aan. Dus het is wel nog fris voor de roofvlei. Dat betekent dat we onze visserij iets wat moeten aanpassen ten opzichte van de zomer. Maar het zou moeten lukken. Ja, we zijn bijna aangekomen bij de eerste stek. En voordat ik bij de eerste stek de boot precies goed ga leggen, leg ik eerst wat materialen klaar, zodat ik op de stek zelf niet onnodig ruis hoef te veroorzaken. Natuurlijk eerst wat kunsthaas. Ik heb twee mooie bakjes klaargemaakt. Een onthaakmat. Die zal ik eventjes nat maken voordat we gaan beginnen. Dat zijn dingen die kun je gewoon beter niet op je stek doen. En ik heb een schepnet, dat zal ik alvast klaarmaken. Zo. Nou, we gaan vandaag vooral de werpend vissen. Dus dat betekent dat ik eigenlijk zoveel mogelijk plek om me heen wil hebben. Ik wil geen hengels rechtop hebben staan waar ik rekening mee hoef te houden. Dus mijn reservehengels die liggen hier plat. En de hengel waarmee ik ga vissen is het Spectre 2,42 meter. Dat is de medium. Daar zit een werpgewicht bij van 14 tot 37 gram. Het is een vrij snelle hengel. Ik hou daar zelf wel van. Enerzijds kun je kunsthaas goed sturen. En in de stevige stroming, als je een dikke vis haalt, dan ben je toch nog wel altijd de baas. 2,40 meter vind ik sowieso een mooie lengte om uit de boot te vissen. Ook bij het werpen op snoek met chats en ook het werpen op snoekbaars. Dan vind ik 2,40 meter eigenlijk een hele mooie maat. Ik vis hier met de Q-Rouchet 70 longlip. Die duikt 2 meter diepte en die duikt niet heel hard naar beneden. Dus daarmee kan ik mooi het oevertaluut afvissen. Het oevertaluut loopt hier vrij traag af van zeg maar 1 meter naar ongeveer 3. En dus vooral in de oeverzone waar de roofvleien op dit moment zitten. Dus dan kan ik mooi met deze plug die zone afvissen. Ik heb de frontroller zo ingesteld dat ik met korte worpen de oever eenvoudig kan bereiken. Zodat ik met heel veel worpen zeg maar, de goede stek kan afdekken. Wat roofvleien graag doen is je aasje inhalen en dan vliegen ze er van voren op. Daardoor zijn die aanbeten ook zo vaak verschrikkelijk hard. Ik heb het vaak met poppers gezien. Je ziet ze gewoon zeg maar, eerst er langs zwemmen en dan pas aanvallen. Dat doen ze met pluggen natuurlijk ook zo. Dus het is altijd zaak om je slip goed te controleren, want het kan ook natuurlijk tot de lijnbreuk leiden als je de boel niet goed hebt afgesteld. Ja, hangen. Ja, er vanaf. Nou, goed teken in ieder geval. Ja, het is vandaag vrij troebel water, dus de kleur van kunsthaas hou ik zelf graag iets gedekt, maar ja, dat wil lang niet alles zeggen. Dus gewoon zoeken op de dag wat ze willen. Ik kan echt niet zeggen met deze kleur water willen ze dit kunsthaas. Dus het is gewoon een kwestie van uitproberen en kijken wat die dag geliefd is. Mooi aanbeet. Ik kan ook wel duidelijk merken dat ze uit de winter slap zijn. Roofvleien die maken vaak dicht bij de boot van hele onverwachte uitvalpogingen. Dus het is zaak om goed je slippen open te houden. Zodat je echt elke klap kan opvangen.
Nou ga ik me nu iets meer met de stroming mee afdrijven, anders dan ben ik het gewicht van die roofvlei ook nog tegen de stroming in het trekken. Dus daar probeer ik altijd van achteren de roofvlei te scheppen. Niet zozeer van dat het zijn staart is daar, maar vanwege de stroming dan kan hij vaak mooi net inglijden. Ah, prachtige vis hoor, hoge zeevlieger. Nou, zit echt goed gehaakt. Heel vaak zitten ze op de buikdrecht. En dat komt doordat, zoals ik zei, ze kunnen ze als eerst inhalen. Dan pakken ze eigenlijk die plug, pakken ze eigenlijk van voren. Dus daarom zitten ze bijna altijd op de buikdrecht gehaakt. Zulke vissen moet je ook eigenlijk niet met de hand landen. Want ze zijn heel onberekenbaar en ja, je hebt zo'n haak in je vingers. Dus blijf gewoon opletten. Ja, hele mooie vis. Je hebt altijd wel een goede grip bij die staartwortel, zo dan kun je hem mooi vastpakken. Dat was een mooie. Nou, op deze heb ik hem gevangen en een beetje gemist al. Dus ja, deze kleur is gewoon goed. Maar ik wil ook voor mezelf gewoon even weten of felle kleuren het nu ook doen. Dus ik ga nu een felle kleur erop zetten om te kijken of dat verschil maakt. Zou ik hier geen beet meer op krijgen, dan switch ik uiteraard weer naar wat donkere kleuren. Maar ik stel de slip zo in dat als een roofvlei zeg maar, zo van hard van voren pakt, in ieder geval die slip zo afgaat. Dus ja, dus niet heel licht, maar ook zeker niet zwaar. Zoals bij verticaal staat hij bijvoorbeeld veel zwaarder. Maar die vissen in principe met 2 dreggen, je kunt zoals nu. En ze bijten vrij hard, dus dan hoeft die slip ook niet per se hard te staan. Goh. Ik kon niet zien of de roofvlei was. Maar het was in ieder geval een mooie vis. Ja, bij binnen het draaien van de plug zal ik af en toe iets versnellen. En vooral op de stukken waar ik denk van dat ik iets diepte moet pakken. Ik weet dat het oevertaluut hier op een gegeven moment vrij stijl naar beneden gaat. Nu wil ik die plug iets dieper laten duiken en dat lukt ook door middel van versnellen. Maar voor de roofvlei zelf mag het gewoon één rechte lijn zijn. Je hoeft echt niet te tikken of wat dan ook. Nou, zoals je ziet ga ik iets langzamer dan de stroming. De stroming die stroomt nog langs de boot. Komt door ik met de frontroller rem ik de stroming iets, daardoor kan ik de boot mooi op positie houden. En tevens zorgt het ervoor dat ik genoeg worpen kan maken en niet te snel over de stekken drijf. Maar daardoor komt er wel iets van lijndruk, een kleine bocht in je lijn, zeker als je minder hard zou draaien. Een kunstdas hebt dat minder aan je hengel trekt. Dit kunstdas trekt nog wel redelijk aan de hengel, dan kun je je lijn vrij strak houden. Maar vis je met nog ondiepere pluggen, bijvoorbeeld in de zomer, kan het werken om iets stroom op te gooien en dan langzaam met je hengel, ik zal een keer voordoen, langzaam met je hengel die plug volgen stroomafwaarts. Dan kun je door je hengel zeg maar, van stroom op naar stroom af te doen, kun je die plug toch nog iets ja, met je hengel laten meegaan. Zonder dat er een hele bocht in je lijn ontstaat. Ik ga er een wobshad aan hangen op 14 gram. Omdat dit een stek is waar veel relief in zit. Die gaat echt op en neer. En met een shad, zeker met een enkele haak alleen op de rug, die kun je er mooi overheen vissen zonder dat je hangers krijgt. Want hangers in dit stromende water betekent gewoon ja, lijnbreuken, die krijg je niet meer los. Ik heb er een HDJ-haak op, kun je herkennen aan die zwarte kleur. Die zijn iets steviger dan de zilveren haken. En bij de roofvlijvisserij, die aanmeten zo hard kunnen zijn, is het wel een veilige keuze. Nou, daar gaat hij. Ja, hangen.
Oeh, dat was een snelle. En had ik het net 3 slagen of zo mijn slinger gedraaid, dan zat hij er al op. Ik zet de frontroller in een iets rustigere stand, zodat ik iets meer met de stroming afdrijf en ik die vis iets fijner kan drillen ook. Nou, je ziet, je hebt echt geen dreg nodig bij een roofvlei. Ze hebben zo'n grote bek en zo'n shatter, ja, die pakken ze sowieso binnen. Dit is een mannetje, hij is heel grof en heeft paaipukkels. Nou, dat was op een nieuwe stek, vrij ondiepe stek met veel relief. En ik gooide mijn shad in en ja, dat was 3 slagen, dus zat hij er al op. Dus ik denk dat we een goede stek te pakken hebben. Nou, deze mag terug en dan gaan we het opnieuw proberen. Met die borstvinnen kunnen ze zich mooi in de stroming staande houden. Nou, daar gaat hij. Maar shads met een flinke startactie, die hebben daarbij wel de voorkeur. Ja, die wop die heeft natuurlijk een super startactie. Dus daar vis ik heel graag mee. 12 centimeter is ook een mooie maat voor de roofvlei. Hij valt goed op in het water. Ja, die is los. Dus dat was er eentje. Flinke kolk. Nou, dit is vrij simpel. Ja, je hoeft er geen dreg of zo op te zetten. Gewoon één enkele haak en je vis overal over alle obstakels heen. Dus het is echt een hele fijne manier om te vissen op roofvlei. Ja, hangen. Ik tikte meer zo aan. Nou, dat is weer een iets kleinere. Maar de aanbeet die was zeker niet minder erom. Eerst stikte hij de shad aan en daarna vloog hij alsnog erop. Mooi roofvleitje. Ook hier is weer helemaal grof van de paaipukkels. Dus ik vermoed dat ze elk moment kunnen gaan paaien hier. Nou, we zijn snel terug. En het voordeel met die shads is, ik kom nu bijvoorbeeld hier op een stukje wat iets dieper is. Dan laat ik hem ietsje zakken even. Dan heb ik meteen de goede diepte te pakken en dan vis ik hem dan binnen. Dan heb ik het gevoel dat hij iets te ver omhoog komt. Dan mag ik gewoon weer heel eventjes en dan laat ik hem weer iets zakken en dan vis ik weer verder. Ik ga nu een stuk bevissen met hele harde stroming. En een aasje wat ik daar heel graag gebruik, het zijn aspen-spinners. We hebben een speciale asp speed spinner, ik zal hem even laten zien. Die is heel gestroomlijnd, die heeft ook een wilgenblad. Waardoor die iets minder druk heeft in de stroming. Dus als een stevigste stroming kun je deze gewoon snel strak vissen. Ik heb wel het idee als de roofvlei er zit en actief is, moet je ze ook vrij snel kunnen vangen. Het heeft weinig zin om één stek gewoon helemaal uit te melken met één aasje. Ja, dat is dan zonder veel tijd, dan kun je beter even verder kijken. De aasvis die er nog zit van vorig jaar, die is echt wel allemaal tussen de 10 en 15 centimeter al. Dus het kan best zijn dat ze iets meer gefixeerd zijn op die op iets groter formaat aas. Nou, deze lucht heeft duidelijk meer volume. Ik
heb het idee dat ze vandaag nog iets met meer body willen. Dus we gaan met deze proberen. Ja, hangen. Haast er vanaf. Ja, zo. Nou, dat was best een beet. Nou, je ziet, we zijn gewisseld naar aas met iets meer volume. En gelijk weer 2 beten in korte tijd. Dus dat is toch duidelijk dat ze iets groter aas willen vandaag. Nou, mooie vis ook. Ze willen echt duidelijke aas met volume. Dat zag je al een nieuwe opschetsen, die werden meteen gepakt. En die pikefighter wordt ook meteen gepakt. Dus ja, dat is gewoon duidelijk. In het troebele water zijn ze echt op zoek naar een prooi van formaat. Vis met een vrij korte onderlijn. Die begint hier en eindigt hier. Dus dit stukje, centimeter of 35, 40. Dat is voor mij voldoende. En het heeft als voordeel dat ik niet iedere keer dat knoopje naar mijn topbogen indraai. Dat vind ik zelf irritant, ook met uitwerpen. En ja, meer onderlijn heb ik eigenlijk niet nodig. Dus een stukje vloercarbon van 7,7 kilo. Nou, prima zo. Nu heb ik dit er aardig voor gaan, maar als het helder is, dan is het echt wel, je kan uit de boom kijken en zie je ze ook gewoon erachteraan zwemmen. Dat is wel spectaculair en soms zie je ze zelfs vlak voor de boot zie je ze om het kunsthaas heen draaien en pakken. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. En uiteraard vissen we in de zomer ook graag met oppervlaktebeest zoals poppers. Ja, die visserij is zo spectaculair, maar ook hoofdblij. Daar kan echt weinig tegenop. Ja. Nou, was een willebraas. Ja, het is precies een stukje waar veel relief op de bodem is en dan staan ze toch graag net uit de allerhardste stroming volgens mij. Nou, mooie vis weer. Wederom op de buikdrecht gehaakt. Ik heb wel eens gedacht om alleen met een buikdrecht te vissen op roofblij. Maar het kan toch de actie van de plug negatief beïnvloeden. Maar anders zou ik het zeker doen. Bijna alle vissen zijn op de buikdreig. Soms denk je dat ze zijn uitgedrild, maar dan geven ze het nog op het einde nog zo'n vinnige uithaal. Dan moet je altijd op bedacht zijn. Nou, deze
is er weer klaar voor ons op te zien. Nou, prachtige vis. Volgens mij is er weer een mannetje. Ja, het hom loopt eruit, ze zijn er echt praktisch klaar voor nu. Ja, hangen. De Kiro-jerk. Ja, mooie vis. Ja, die geeft even katoen deze. Nou, is binnen. Prachtige roofvis toch? Nou, dan gaat hij weer terug. Nou, een goede roofvleesstek die heeft sowieso stroming. En ik heb het idee dat als er een fijne kiezelbodem onder is, met af en toe wat grove stenen, dat ze dat heel graag hebben. Ja, en of er aasvis zit, geen idee. Ik kan me niet voorstellen dat er hier nu veel aasvis zit op dit punt waar we nu vissen, maar toch jagen ze blijkbaar hier. En ja, het zomers zie je ook dat de grote vissen die gaan ook vaak het plassen op. Die gaan zich dan een andere manier van jachttechniek gaan die zich toe-eigenen. Dan gaan ze tussen planten, ja, meer als hinderlaag op het vele visbroed jagen. Dan vangen we op de rivier doorgaans de wat kleinere vissen en op de plassen vangen we echt de grote exemplaren. Dat is wel typisch voor ja, de periode augustus, september, begin oktober. Vanaf november vangen we ook die grote weer op de rivier. Dan zie je dat ze weer ja, richting de rivier trekken. Maar waarom ze het precies doen, dat durf ik niet te zeggen, maar het is wel iets dat ons opvalt. Ja, oh, zo, dat was een goede beet. Even bijsturen. Nou, dat is een mooie vis dit hoor. Hij vecht ook echt vol in de stroming nu.
Ah, dat is een sterke vis dit. Ah, mooie bak. Hele mooie. Oh, sorry. Zo, dat is een echte. Nou, prachtvis gevangen. De elektromotor die was net leeg, dus ik moest met de benzinemotor eventjes de vis in de stroming achter volgen. Maar super vis, super sterk ook. Het is een 80er. Nou, kaas op de tafel vandaag. Nou, top. Nou, het was vandaag echt een heerlijke dag op de rivier. Wat een prachtig weer en we hebben super mooie roofblijen gevangen. Zoals je kon zien heb ik op verschillende soorten kunzels roofblij gevangen. Wil jij nu ook zo'n setje roofblij kunzels winnen? Reageer dan op deze YouTube video in de comments met welke plug ik de grootste roofblij heb gevangen vandaag. Veel succes!